In de buurtschap Ratum bij Winterswijk ligt de inmiddels bij velen bekende steengroeve. Door afgravingen ten behoeve van kalkwinning en de bijzondere opbouw van de aardlagen biedt de steengroeve een unieke kijk in de prehistorie. Deze kuil die geeft een ongelooflijk mooi inkijkje in de geschiedenis van een kwart miljard jaar geleden. We zitten net aan het begin van het dinosaurustijdperk en de fossielen die hier tevoorschijn komen, die vertellen ons hoe dit hele verhaal allemaal begon. Hoe oud is dit gebied precies? De gesteentelagen die hier in de groeven aan de oppervlakte komen, die zijn zo'n 250 miljoen jaar geleden gevormd aan de oever van een kustafzetting. Het zijn gesteenten waar we vinden de pootafdrukken van de dieren die hier langs het modderige strand liepen. We vinden de botten van de notosauriërs en al die andere beesten die hier in de zee rondzwommen. En het mooie is, ze zijn fenomenaal goed bewaard gebleven. Dus ja, daarmee hebben we een uniek inkijkje in de geschiedenis van het leven. En om die geschiedenis breed toegankelijk te maken, wil de stichting Terra Temporalis hier een steengroevenmuseum bouwen. Als het museum er is, dan staat dat hier midden op de weg. En dat betekent dat die weg dus ook verlegd wordt. Die wordt hier naar rechts toe het weidje door in een soepele bocht gelegd. En komt op het eind op dezelfde manier weer terug. En dan staan de gebouwen hier dus gedeeltelijk op de weg en gedeeltelijk rechts van de weg. De geluidswal die je hier links ziet gaat hier ook langs die nieuwe weg gelegd worden, waardoor het nieuwe steengroevenmuseum dus ook meteen contact met de groeven heeft. We hebben hier in dat eerste stukje hier een klein terreintje uitgezet, een klein gebouwtje uitgezet. Dat is het pirietpaviljoen. En de bedoeling is dat mensen daar zelf kunnen hakken in de kalk op zoek naar fossielen, mineralen, loopsporen en dat soort dingen. En we hebben ook regelmatig geologen in het museum straks. En die kunnen daarbij ook helpen en extra toelichting geven. Hoe komt het gebouw er gebaar uit te zien? Het gebouw komt aan de rand van de groeven te staan. En bestaat eigenlijk uit twee volumes met daarin een glazen middenkern. De bezoeker loopt vanuit het parkeer straks richting het gebouw. En het gebouw maakt eigenlijk onderdeel uit van het groevenlandschap. In het gebouw bevindt zich centraal straks de receptie met aan de flanken diverse tentoonstellingsruimtes. En er is ook een horecagelegenheid met een fantastisch uitzicht op de groeven. Een uniek iets, denk ik, in de wereld. Maar niet iedereen is blij met de plannen voor het nieuwe museum. We zijn niet tegen het steengroevenmuseum, maar we zijn tegen de plek waarop ze dat steengroevenmuseum willen gaan bouwen. En dat heeft te maken met de natuur en met de stikstof enzovoort enzovoort. En nu er iets meer duidelijk is, zijn jullie nog altijd steeds boos? Nou, ja, boos, dat staat eigenlijk voor de actiegroep van de buurt. Wij zijn niet boos en we zullen ook niet boos worden. Maar we hebben wel gezegd van nou, wij gaan wel tot de Raad van State om ervoor te zorgen dat naast een Natura 2000 gebied gebouw komt waar ongeveer 25.000 mensen op jaarbasis, wat dan de prognose is, komt om daar naar de steengroeven te gaan kijken. Want die mensen komen allemaal met de auto's en met openbaar vervoer is hier niet. Ja, in het dorp wel, maar hier niet. En daarom zeggen wij van nou, maak dat museum nou mooi in het dorp, want dan kun je op een gegeven moment daar ook nog de middenstand daarmee voordeel mee doen. De horeca van Winterswijk kun je daar voordeel mee doen. En dan ga je met elektrische karretjes, als de mensen de groeven willen zien, ga je van Winterswijk hier naartoe en weer terug. Hoe nu verder? Vanochtend zijn we dus hier met z'n allen aan het kijken hè, hoe het nu in de werkelijkheid eruit ziet als je het paviljoen en de weg hier uitzet. Ik denk heel goed om dat eens even met elkaar te bekijken, dat we een beter beeld bij hebben. Als gemeente hebben wij gezegd, we staan in principe positief ten opzichte van het Steengroevenmuseum. Zo staat het ook in het coalitieakkoord. Maar wat we wel hebben gezegd, nou, de participatie moet wel goed doorlopen zijn met iedereen. En we hebben gezegd, nou, dat willen we dat het eerst serieus wordt opgepakt. En als dat nu goed wordt opgepakt, hebben we gezegd, dan gaan wij het bestemmingsplan in procedure nemen. En dat betekent dat het er inzage gaat dan. En dat iedereen er wat van kan vinden, die er wat van wil vinden. En dan gaat het zoals het gaat. Hè. Dan komt het op een gegeven moment komt het in de gemeenteraad, eerst de college, gemeenteraad. En uiteindelijk wordt het dan vastgesteld als alle bezwaren zijn afgewikkeld. Dus op het moment dat de bezwaren binnenkomen, wordt natuurlijk wel gekeken hoe kun je de bezwaren zo goed mogelijk wegnemen. En sommige bezwaren kun je misschien niet wegnemen. Nou, daar moet je dan op een gegeven moment een oordeel over geven.
Dus dat kan soms nog wel enige tijd kosten. Je kunt ook bij de rechter terechtkomen met elkaar. Kan ook gebeuren. Je moet er ook niet bang voor zijn in die zin. Dat heb je bij heel veel plannen. Maar uiteindelijk moet je als gemeenteraad moet een keuze maken. Willen we het bestemming vaststellen of niet? Wat is een grote aantrekkingskracht voor Winterswijk? Nou, ik denk dat het met z'n allen vinden we eigenlijk dat het best een heel mooi plan is voor Winterswijk. Want we zoeken natuurlijk nog wel naar een mooie slecht weervoorziening in Winterswijk. Die ook echt bezoekers van elders kan boeien en kan trekken. Nou, daar kan dit een heel mooi plan voor zijn.